Het nieuwe kabinet moet met klimaatactie komen. Maar dit boodschap demonstreren joert duizenden mensen in Amsterdam in de People's Climate March. Daar wie ik Friesen bij. Zij samelen haar van de Montbetiet in Ljouwert om maar de bus naar Amsterdam te gaan. We zijn in Friesland al 20, 30 jaar bezig met energieprojecten. Dat weet haast niet in. En dat geven we in het kader van culturele hartstikke geven we dat heel erg bekend maken. Al die dingen die we in Friesland doen. En de regering die kan nog wel een beetje meer helpen. En dat geven we jou duidelijk maken dat dat nodig is. En dan geven wij in Friesland de koppositie die we eigenlijk al hebben nog eens een keer flink uitverraden. Ik doe er al mee en mijn insteek is meer het eten. Als je weet dat voor iedere calorie eten die maken wordt 1 calorie fossiele brandstof gebruikt. Dus wij moeten eten van dichtbij. En we gaan in Friesland hebben een heel prutten. Goed eten. Ik heb zelf een foodtruck in Geefries, zei men dan. En mijn Fries eten, lekkere trek. En de hele alle eten komt van dichtbij, eerlijk produceerd. En dan moeten we dan weten we wat we eten. En dan maak je echt geen voedselkilometers.